Niemand in dit land met een groter historisch besef dan SP-leider Emiel Roemer. Een reporter van het programma van Giel Belen stelt hem een vraag over de Russische oud-president Jeltsin. Sterfjaar 2007. Nu lees ik meneer Roemer vanochtend in de krant, en het was gisteravond ook al in alle journaals. Boris Jeltsin wil asiel verlenen aan Muammar Gaddafi. Wat denkt u dan als u zoiets hoort? Ja, altijd al een beetje een rare man geweest. Ja. Kijk, Gaddafi moet gewoon terecht staan. En dat moet wat mij betreft in eerste instantie in Libië zelf gebeuren. Maar Boris Jeltsin zegt heel duidelijk in het openbaar, Muammar, ik sta aan jouw kant. Wat denkt u dan? Ja, dat is heel vreemd. Er zijn verkeerde mensen die verkeerde mensen binnenhalen. Ja, goed, misschien niet heel slim van Roemer, maar emeritus hoogleraar Gerard Joling bewijst dat het nog erger kan. Het grote nieuws is dat Job Cohen een nieuwe spindokter heeft aangenomen. De good old Willem Drees gaat het voor hem proberen te fixen. Denk je dat dat kan werken? Nee, dat is no way. Het is een totaal andere tijd, het is een totaal ander gebeuren. We leven in een totaal andere wereld. Dat is niet meer te vergelijken met... Maar zeg jij dat Willem Drees het vingerspitsengevoel kwijt is? Dat wil ik niet zeggen, maar niet misschien in deze generatie om het nu te doen. Nee. En waar zou Willem Drees dan wel goed kunnen passen? Nee, die moet gewoon lekker gaan genieten van al zijn dingen wat hij vroeger heeft gedaan. En zijn fotoalbums gaan bekijken en zo. Laten we het niet doen. Wakker Nederland... Alle respect uiteraard. Alle respect voor Willem. Ja. Gisteren lieten wij zien hoe Gerard Joling in de val liep bij de Giel-verslaggever Lex. Gerard bleek niet te weten dat oud-premier Drees al 23 jaar dood is. Maar er is meer. Hier geeft Gerard zijn visie over de niet bestaande acteercarrière van minister Schippers van Volksgezondheid. Er zijn ook een paar vrouwelijke actrices die misschien wel hun furoren gaan maken in deze film. Er is een jong talent dat meedoet, internationaal op het punt van doorbreken. Die heet? Edith Schippers. Wat verwacht je van haar? Ja, ik vind haar heel goed. Ja, ik heb haar ook in vorige series gezien. En daar vond ik al uitblinken. Dus Wat is de mooiste kwaliteit van Edith Schippers? dat ze heel natuurlijk speelt. Ja, je gelooft haar en dat vind ik heel belangrijk. En een sportief typeje. En dat is altijd meegenomen, zeker in de film. Oh, Matthijs, je moet ermee stoppen. Je moet ermee stoppen. Ja, maar we halen kijk, het bij jou van de ja, site. weet ik. Ja, het is een spel wat ik elke dag speel. Gaat hij mee of zegt hij nee? Moeten mensen dus schokken van, gaat Gerard Joling hierin mee of niet? Maar is het dus echt? Het is echt, ja. Het was over Drees ook echt. Ja joh, het is allemaal, maar er gebeuren... Het was over Jeltsin echt. Ja, Emiel Roemer. ja joh, maar ik heb ook Mark Rutte die over een artiest... Het is ongelooflijk wat ik allemaal heb. Maar ja, doordat jij het uitzendt, ben ik zo bang dat Lex volgende keer op een feestje komt... dat ze zeggen, ja, toedeledokie. Maar vooralsnog heb ik nog heel veel opnames liggen. Het is echt een te gek spel. Is u ook iets opgevallen op tv of internet? Laat het ons weten via dvd.vara.nl. En maak kans op zo'n kekke sweater. Hoe vind je dat? Uitstekkelbaars!